Welkom bij Paul's Bundle Train Stuff. Vandaag heb ik een Railion Lock van Roco. Het eerste wat mij opviel is dat de pantografen niet van een super kwaliteit zijn en dat er wat onderdelen missen. Los van dat ontbreken de schermen, of hoe zeg je dat, de lampenfrontjes hier. Maar verder ziet hij er goed uit. Ik heb eigenlijk. Het is mijn bedoeling. Oh, kijk, hier is het ook afgebroken. Het is mijn bedoeling om deze wat op te knappen. Ik wil ermee gaan rijden, eigenlijk. Voor later op mijn baan. Maar in deze video ga ik eigenlijk alleen maar kijken wat erin zit. Want daar ben ik wel benieuwd naar. Hij schijnt digitaal te zijn. Hij schijnt niet helemaal lekker te rijden. Ik heb hem al opnieuw geprogrammeerd. Dat heeft het meeste verholpen. Dus ik denk dat dat probleem al opgelost is. De hele kap komt los met één schroef aan de onderkant. Zo. En hier kan ik ook de pantografen losschroeven om ze rustig te gaan repareren op een later tijdstip. Eens kijken. Nou, het is een. Okay, het is een massief stalen frame. Hier onderin zit de motor, twee aandrijfassen naar beide wielen toe. Dat is een beetje moeilijk te zien onder de decoder. Van beide wielen stroompick-up en kleine opzetstukjes voor de verlichting. Zo. Er zit hier een mooie 8 pins connector. En iemand heeft er een eigen decoder ingezet en die op de connector gesoldeerd. Dus dat kan op zich beter. De decoder is een Lockpilot V3, heb ik gezien. Maar dit is er dus wel eentje die later erin gezet is. Er zit hier ontzettend veel plakband. Naar mijn idee ook onnodig plakband. Tenzij de solderingen erg slecht zijn. Als dat altijd het geval is, dan vervang ik gewoon de hele decoder en solderingen door de plug die erop wordt zitten. Ik denk ook dat deze lok wat problemen heeft gehad met rijden. Omdat die decoder misschien wel zijn warmte niet kwijt heeft gekund. Over het algemeen genereren deze dingen best wel warmte. En is een heleboel plakband niet de perfecte manier om van die warmte af te komen. Eens kijken of ik hem eruit kan krijgen. Want als die een beetje beter van zijn warmte af zou kunnen. Het zou ook wel eens zo kunnen zijn dat hij minder snel in een gekke storingstoestand terechtkomt. Over het algemeen zitten die decoders al in een plastic wrap. Zo. En die is op zich. Deze komt uit de fabriek, dus ik neem aan dat deze voldoende is voor of niet te veel is om de warmte kwijt te kunnen. En alle plastic wat je er daarna omheen doet, bemoeilijkt dat alleen maar. Eens kijken, zit ik nou iets te plukken waar ik niet aan moet plukken? Ik denk het. De decoder kan hier gewoon verder los in en ik zet ze meestal gewoon de kapper op. Vaak zijn ze zo gemaakt dat de kap de decoder wel op zijn plek houdt. En zo niet, dan is het enige wat ik nog zou overwegen een klein beetje lijm. Dit zijn de, eens kijken, dit is voor de verlichting. Hieronder zit een klein gloeilampje. De schaduw en die kan hier inschijnen en dit zijn lichtgeleiders voor het, zodat alle drie de lampen gaan branden.
Iemand heeft hier zelf al stukjes glasvezel, plastic lichtleider ingezet. Om de lampjes beter te laten werken. Nou, ik heb ook nog een paar als test gemaakt. Kijken of dat gaat. Ik denk dat mijn lichtgeleider net te dik is. Dit wordt ook een klus voor een andere keer. Als je deze erin zou krijgen, wat mij op dit moment niet lukt, en je zou er een stukje over het projector folie uitknippen in de goede maat, dan denk ik dat je zo'n lampenkapje kunt creëren. Hoewel ik niet denk dat ze zo mooi zijn als het origineel. Dus ik ga eens kijken. Ik heb het idee dat er redelijk wat mist aan de pantografen. En voor de rest is hij vrij compleet. De lichtgeleiders vallen er wel elke keer uit. Dus misschien dat ik wel gewoon de onderdelen bestel. Vier pantografen en nieuwe koplampen. Ik vind het eigenlijk een mooie locomotief en ik wil hem vooral voor mezelf hebben. Nou, en als ik ze ga bestellen, dan is het een kwestie van alleen maar openmaken, erin zetten en dichtmaken. Het ligt natuurlijk ook een beetje aan de prijs die ervoor gevraagd wordt. En over het algemeen zijn dat soort zaken niet heel goedkoop. En ik zei in het begin dat dit een Roco was. Dat komt omdat het dit in een Roco doos zat, maar het is een Pico. I stand corrected. Dus een Pico Railion. Waar nog wat werk in zit. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Ik hoop binnenkort wat langere episodes weer te gaan maken. Maar ik heb er nu eigenlijk even niet zo'n zin in.